Nou, dit is dus de wintertafel. Dit is dan ijs. En die is ontreetrieden, die heeft ook echt retentjes onder ze. En dit zijn ijspegels. Nou ja, zo. Het ziet er prachtig uit. Ja, ik vind het zelf ook heel mooi, hè. Ik vind het heel mooi werk en ja, ik kan me echt erin vernubberen. Hè? Ze is altijd bezig. Breidje of knutselen. Ja, dat is geweldig. Nou, ik vind het rustgevend. En je bent even ergens anders. Hier zitten net te praktiseren en zo. Ook dat ik net vol. Maar ik maak ook graag een friesje en dan hier wat erin komt en zo, dat vind ik prachtig. Maar dan zit je wel te handwerken. Ja, dan gaat de prijs gewoon terug. Dit is het moezenhuis. Met huid en mem en 12 moesjes. Nou, en dan de waskline, want de wask moet dan ik bedroegje. En wat vind je er mooi van? Hè? Wat vind je er mooi van? Nou, die vindt alles wel goed. Dus jij bent een kok? Ja, ja. Elke dag zie je jou eten? Ja, alle dagen. En ik bedenk het. En ik altijd om de buit schippen. En wat zit er goed op het menu? En Joet hebben hier appels, wietlof, au gratiné, jij me voor dat. Dit is de herfsttafel. Met kabouters en heksjes en pompoentjes. Ja, dit wordt u toch gewoon rond. Nou, en juist erin staan wat zuurkool, maar worst en spekjes er terug. Ja, daar eet er goed van. En toch groeit de vrouw net meer, want die is zo meer als een lot. En dit is een kast, met van alles, nou ja, en nog wat. En dan ben ik al goed 60, ja, 61 getrouwd. Ja. Wat mooi. Ja, een prachtig mooi leven. Dus ik zou er ook net zijn om dat het als gebeurd is. Dus daar zit ik gewoon net mee. Maar je ziet het dan nog hartstikke best uit. Je kan nog wel jaren terug. Nou, dan zal ik het dus wel. Ja. Nou, je moet optimist blijven, dat scheelt ik. Goeie. Wat ben je nou, man? Wat is de man? Wat is de man? Wat is de man? Wat is de baas? Hé, hoe vaak steen je meer? Al gelijk. Alle dagen. Hanghouder hebben. Nee, maar dat is het, hanghouder. En waar gaat het je dan over? Goed voetballen. Jawel. Voor alles. Voor alles praten even. Ja, maar ik hoor van Cambuur, jongen. SCC, hè? Dus dat Cambuur verliest en dan is het Daar hier houdt ook de meer? smoring. Daar houdt de smoring, ja. Ja. En je hebt steen dat ik wel vaker zijn bij? Ja. Nee. Niet naar eigen paken. Wat is het? Stil was niet naar eigen paken, maar nee. Ja, ik heb bij de groentewinkel. We komen op iets kwallen. Ja. En steen deze man hier altijd? Ja, heel vaak. Ja, hè? Maar dan haast ik nog de jongere jeugd en de oude jeugd. Oké. Ja, de jongere. Die daar nog zitten. En dit is de oude jeugd. Ja. En hebben ze dan ook een protte herrie? Nee, ja, soms. Dit wordt vaak druk. Ja. En steeds zijn we kletsen. Sigaretten. Ja, en heel stoer doen ze. Ja? Ja. Krijgt ze de jonge jeugd. Oké. Dus die man steen hier al je stoer te doen? Ja, mijn zinnenbriltje op. En dan op het scootertje. Even zo. Was een schat in je maar geen heen? Ja.
En een goede famke, jongen. Niks mis mee. Hè? Ik ben hier van bed. Ja, weet ik wel. Je bent zelf ook wel aardig, Harry. Ja. Op de camping. Maar wie wil letters van het of zo? Nee? Nee. Wie ben vrouwen? Ja, die doen vrouwen dingen. En shoppen. Die doen vrouwen dingen. Nagellakje. Wat? Zeker heel goed jongens, die komt op kinderen voor kinderen. Het Sinterklaas? Sinterklaas? Sinterklaas kapoentje. Gooi wat in mijn schoentje. Gooi wat in mijn laasje. Dank u Sinterklaas. Goed zo. Tada! Goed zo.